Wat ben je jou aan het doen? Ik ben aan het rennen met hardloopschoenen, met speciale kangoeroeschoenen. Kangoo jumps heet dat. Dan zie ik wel eens maar eens niet joggen is, maar dit heb ik nog nooit zien. Nee, dit is nieuw in Friesland. Dit is sinds een paar jaar is vanuit Amerika overkomen waaien en ja, het is heerlijk. Je kunt ermee hardlopen, je kunt er binnen mee in de sportschool, dansjes doen, van alles. Maar ik vind het lekker om buiten te zijn en ja, het is iets nieuws en ik vind het helemaal geweldig. En hoe viel dit nou? Nou, je hebt het gevoel dat je zweeft. Het is een heerlijk gevoel. Ik kan het niet uitleggen. Ik ben helemaal verslaafd. Ik zou het elke dag wel willen doen. Als ik thuis ben, dan hou ik ze gewoon nog even aan. Ik ga ermee eten koken. Het is heerlijk. Maar buiten is wel het lekkerste natuurlijk. Ja. En hoe ben je hier nou zo bij gekomen? Nou, een paar maanden geleden had ik een knieblessure. Ik hou van hardlopen, dat doe ik altijd. En ja, ik kon niet meer hardlopen, dus toen ben ik gaan googlen van hoe ik toch nog kon sporten met een knieblessure. En heel toevallig kwam ik hierop terecht en ik ben het gaan onderzoeken. En ik heb ze eigenlijk gelijk gekocht en het is fantastisch. Ik kan weer hardlopen, kilometers en ik heb nergens last meer van. Dus jouw springen nou als een soort van kangoeroe tussen de graaienstraat. Ja, dat zou je wel zeggen, ja. En hoe reageren mensen erop als ze dat zeggen? Nou, mensen die kijken me eerst vreemd aan. Ze denken eerst misschien zijn het skilers. Het maakt ook nogal een lawaai. En ze kijken om en vragen zich af wat het is. Ik ben laatst 4 keer aangehouden tijdens mijn kleine hardlooptochtje. Dus het is een beetje gek, maar het is waanzinnig om te doen. Nee, Goeie. Goeiedag. Wat ben je helemaal man? Nou, je doet juist wel rennen. Lekker rennen en praten. En praten. Vooral, je kunt altijd 2 dingen tegelijk, hè? Oh ja. Ja. Al was geen koffie zetten, kunnen wij tegelijk. Maar- Tegelijk. En de meeste mannen niet, hè? Nee? Nee, dat komt het verkeerd. Het komt net woord. Nee, Maar je ook in nou, al- als een fiets een keer moet het in. Ja, Nee, we zeggen het alle dagen. Dit is ook leuk. ja. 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 Nou, ik- Maar koffie zetten en al was je tegelijk. Dan ben je dus de ideale vrouw bij jou. Ja, nou, mijn man en ik weet mij niet. En daarom ga ik hem nooit de biljetten sturen, dan hoeft hij er net maar mee te fietsen. Aha. Dus zo gaan wij het wat. Nou, Silly. Doe maar ze ook even naar die man zien. Waar Ja. is die? Nou, die is thuis, hè? Maar mijn man is een beetje jonger dan die, want die kan zelf koffie zetten. En die kan ik zelf niet zien. Nou, Dus dat is wel makkelijk, hè? ja. Ja. Is die man net meer aan het werk? Ja, zeker. Oh, Ja, die werkt maar nog. Die hier nog een vrije Die gaat dag. nog een vrije dag. Ja. dus. Maar wordt er net maar niet erin? Nee, hij had zijn eigen dingen, hè? Oh ja. Hij is in het ja. hok. Oh, in het Hij hok. had een groot hok, hè? Oh ja, maar wat oude auto. Ja. Ja, Ja. toch? En wat een prutsen. Ja. Ja, in mijn graven dwaan. Ja. Ja, het maakt eigenlijk, want dan wordt het vervelend. Dat mag we net gaan. Nee, dat mag ik niet. Nee, zo die man is aan het sneeuwscapen, maar dat lijkt net vol meer. Maar hem die nou even interviewen. Hoi. Hoi. We moesten jou even interviewen. Zijn die vrouw die dat? Ja. En wat ben je aan man? Nou, ik ga de auto even schoonmaken, want het is al die soort, hè. Nou, en dan nog wat hensjes erbij. Ja, die hen ben rek, hè. Ik noord van een leg, maar dat gaat nooit door. Weg. Ja, je moet even verjaardag, hè. Dus dan moest je wat overballen. Nee, dan krijg ik wel van een baan, hè. Ja, je moet al hè? Zo, mijn zoon die werd daar in Oentjek, daar in die andere wedstrijd. Daar bij die andere wedstrijd. En die andere went die weet gaat, maar die had ook hen. En mijn zoon had ook hen.
Nou ja, als we weten dat u hen het net meer door, dan krijgen we daar hen aan van. Hè? Ja. Je altijd al in. Ja. Ja. Ja, uiteindelijk is het mijn ouderlijk huis, de woning boven de winkel. Dus ik ben ermee opgegroeid. Toen ik heel klein was en in de winkel wilde spelen, dan keek ik daar om het hoekje bij de deur die naar boven gaat. En dan zei mijn vader van, huppatee naar boven, want dat mocht natuurlijk niet. Maar ja, toen ik me wat beter ging gedragen, ja, toen kon ik mijn weg hier aardig vinden. Dus je hele leven in deze zaak? Mijn hele leven eigenlijk in deze zaak. Ik van 4 van deze bouten hebben, moeren en 2 van die borgingen. Goed. Jo, weet je direct een goede laatste te vinden? Ja, zeker. Dat is routine. 3,50 alstublieft. Nou, keurig gepast, dank u wel. Oké. We hebben hier in de buurt Stenden Hogeschool. En er zijn dan ook wel Chinese studenten en studentes. Nou, die komen hier dan wel eens wat spulletjes halen. Nou, die gaan dan bij die kassa staan en denken van nou, wat is dit? En dan vragen ze me dat. What's this for machine? Die hebben zoiets nog nooit gezien. Nou, dan moet hij uitleggen dat dat een kassa is. En dan gaan ze met elkaar op de foto bij de kassa. Hoeveel relaties heb je? Nou, dat was voor mij ook altijd wel een raadsel. Tot op een gegeven moment ik dacht van nou, ik wil het weten. Ben ze een keer gaan tellen. Nou, uiteindelijk kwam ik op 499 laadjes. Waarvan ik dacht van nou, dat zal toch niet waar zijn. Nog een keer tellen. En inderdaad 499. En in ieder laadje zit er nog weer een vakverdeling. Waardoor we heel veel verschillende producten in één laadje kwijt kunnen. En weet je ook van elke laatje wat erin zit? Ja. Nou, hier aan de voorkant kun je bij iedere betaling een letter zien staan. En die letter hoort dan bij degene die het verkocht heeft. En aan de achterkant moet je dan een knop indrukken. En dat noem ik dan de stamboom. Dat is dan de verkoper. Nou, dat is dan mijn eigen naam, toevallig op A. Op B staat dan uit respect G. Postma. Mijn vader Gerrit. Nou, daar komt Jan en Marcel. Dat is dan mijn broer en zijn zoon. En mijn zoon, de 4e generatie, die staat er ook alvast op. Dat is dan Thomas Postma. Maar dat kan misschien nog wel even duren. Die moet eerst een school afmaken. Hij staat er alvast bij. Hij staat er alvast bij. Heeft hij nou een keus? Of, Hij heeft zeker een keus. Hij is nu met zijn 2e HBO-opleiding bezig. Dus ik denk niet dat het wat wordt.